Goedemorgen, met Siets van der Veen. Waarmee kan ik u helpen? Hij had een tal drokke weken achter de rug. Reisadviseur Siets van der Veen van Kolm. Nog heel tijd kreeg het hij een soort onvragen van mensen die willen dat hij haar een vakantie regelt. En dus had de reisadviseur het na magere man nou weer volle drokker. Zeker weten. Dat verneem ik ook in het aantal boekingen en het aantal onvragen van klanten. Hè. Er komen steeds meer klanten bij mij die net eerder bij mij boekt hebben. En die voorheen toch leren zelf een reis boeken. En ja, die meesten dan ziet van ja, laten we dan maar bij de reisadviseur boeken. Die weet precies hoe en wat. En die zwaar het sowieso dat we onbezorgd op reis kunnen. Vooral dat laatste giet nogal eens mis. Er binnen genoeg voorbeelden van mensen die ten loon net inkomen. Of op het vliegveld alsnog een positieve testuitslag krijgen. Meestal nog vooral is ja, je moet van tevoren een coronatest doen. Je moet bepaalde landen vregen, bepaalde formulieren die je invullen moeten. Nederland vreegt bepaalde dingen die gebeuren moeten. En ja, dat is voor de klant wel een struggle wezen om te zeggen, nou ja, we boeken toch maar net. Want ja, we hebben best wel toeters en bellen zitten om een reis te boeken. Doch zitten een soort mensen in het boetenloon. Net in alle regeltjes. Maar wat binnen nou de populairste bestemmingen? Italië en Griekenland. Vooral Griekenland is heel populair. Dat loon is gewoon code geel en het is mooi waar. Van der Veen had de komende tijd nog werk genoeg. En mochten mensen toch zelfs haar een vakantie boeken, dan had de reisadviseur nog wel een tip. Lees je goed in, bereid je goed voor. Boek net samen wat en denk net van ik ben gevaccineerd, dus ik kan het wandelen wat ik wil, wat vakantie betreft. Nee, het vergt echt een goede voorbereiding. En per loon is binnen regels weer oors. Dus lees je goed in.